Onder oren op eiland De But bij Grauw wordt nog hut werken aan het versterken van het dik in Joert. En als we nou een hele protte wien krijgen en de wien die komt daar bij, ja, dan krijgen we hier hele grote golven en dan slaat het dik steken. En daar toch, maar we hier even een groentje ombrengen en dan is het net meer verontrustend. Juster kwam ook woonplakken op De But het wetter oer dieken en moest het gebied ontrommen worden. Vanuit de lucht is goed te zien hoe volle er onder water staat in Friesland. Bij elkaar binnen Juster en Joert zo'n 100 kilometer rond kades en walskant controleerd door zo'n 100 inspecteurs. Het wetenschap kreeg daarbij help uit alle delen van het land. Op zo'n 20 plakken wienen de karen zwak en moest er wat gebeuren, zoals hier bij Terhenne. En dan van de morgen is hier een grote kraanweg en die had je 200 meter grond van het land halen en die kade aan de binnenkant verstevigen zodat het gevaar geweken is. Maar het wetter zakkert. Dat komt erdoor er meer wetter loost worden in als tocht. Wij verwachten dat we de grootste problemen achter de rug hebben. Het perspectief is hoopvol. Waterstanden zakken. We kunnen goed water nu afvoeren, zeker de komende uren, 24 uur. Morgen zeker helemaal naar het Lauwersmeer en dan naar de Waddenzee. Ook bij Harlingen kunnen we nu water kwijt. Dus standen gaan zakken. We zullen zelfs moeite moeten doen om het niet te snel te laten zakken, want dat is ook weer heel erg slecht voor onze kade.